Hier is hij dan, de half botanische borst, die we eigenlijk rare kwast hebben genoemd. Ik ga jullie straks uitleggen waarom. Als eerste ga ik jullie tips geven hoe je hem moet schikken. Je begint eigenlijk met de takken. Dat wordt een structuur. En die mooie, die oudere magnolia-tak, die zet ik een beetje vooraan. Vind ik een mooi gevoel. Ze hebben allemaal wat knopjes eraan. Die komen natuurlijk in deze tijd van het jaar niet uit, want het is een voorjaarsbloeier. Maar ik vind het toch super gaaf staan. Mooi in detail. En hier is die, de rare kwast. Vandaar de naam. Dit is een papyrus. En die groeit langs de Nijl, in de Nijldelta. En die wordt vers aangevoerd en die droogt heel langzamer op in de vaas. Hier zie je hem al wat drogen. En dan geeft hij van die haartjes eraan. Ik vind het super gaaf. Je kunt hem heel lang bewaren, ook in je interieur. Je kunt hem altijd nog, als de bos is uitgebloeid, ergens anders inzetten. Het zijn hele grappige, rare kwasten. Dus die zet ik gewoon rechtop, ergens tussen de takkenstructuur. En dan ga ik eigenlijk beginnen met wat groen. Oh, valt nog een tulpje. Een tulpje aan de voorkant erin. Steek het maar her en der door die takkenstructuur heen. Het gaat niet om over de rand van de vaas of whatever wat ik normaal doe. Nee, probeer eigenlijk tussen de takkenstructuur gewoon iets te vinden waar je de bos in schikt. En zoals je ziet, ik doe het echt her en der. Hele mooie witte scabiosa erin. Allemaal groene producten, bladeren met hier en daar een witte bloem. Maakt het heel botanisch. Dit is ook leuk. Dit blad heet Milky Way. Nou, je ziet wel waarom. Als je tegen het licht aan uit, zie je zo de sterren heen. En twee hele mooie, dikke rozen erin. Die gewoon een beetje in het hart vullen. Super gaaf. Zo. We doen nog even een tulpje. Die hangen we er nog hier over de rand van de vaas. De tulpen hangen altijd een beetje. Maar die komen daar ook wel weer een beetje op. Laat gaan. Laat alsjeblieft de natuur gewoon zijn werk doen. En dan hier nog een hele mooie zuiderwindlelie. Helemaal bovenin. Voilà. Geniet ervan.